De contouren van een nieuw provinciebestuur zijn duidelijk. De boer-burgerbeweging kan beginnen met het vormen van een nieuw college. Verkenner Rabelink adviseert een coalitie over rechts zonder PvdA GroenLinks. En verder in deze Zeeland nu vandaag. Kerk heeft beeld van naamgever weer terug. En omwonenden horen dol van nieuwe trend. Goedenavond. Een coalitie van BBB, SGP, CDA en VVD. Dat is het advies dat verkenner Gerard Rabelink geeft aan de boer-burgerbeweging in Zeeland. Deze combinatie zou goed zijn voor 23 van de 39 statenzetels. Met dit advies valt de tweede grootste partij in Zeeland, de PvdA GroenLinks, buiten de boot. En dat leidt tot teleurstelling, want volgens deze partij zijn er geen belemmeringen om samen met BBB in een coalitie te stappen. De BBB mag gaan formeren. Na 2 weken verkenning is duidelijk dat een nieuwe coalitie over rechts het meeste draagvlak heeft. Maar de verkenner, oud-burgemeester Rabelink, benadrukt dat links, in de vorm van PvdA GroenLinks, niet bij voorbaat uitgesloten is. Want zo groot zijn de verschillen nou ook weer niet. Valt het mij op dat heel veel partijen hier hetzelfde denken over het creëren van beleid. Dat loopt natuurlijk op bepaalde punten zeer uiteen, maar zeer veel partijen denken hetzelfde over. Dus de marges zijn wat dat betreft smaller. Maar de ideologische verschillen zijn er natuurlijk. En dat geldt ook voor SGP, die heeft op bepaalde punten een hele andere visie op het leven dan andere partijen. Dat betekent dat je soms een vrije kwestie van iets kunt maken. Ik heb ook aangegeven, kernenergie mag geen vrije kwestie worden. Daar liggen wat verschillen die wat moeilijker overbrugbaar zijn dan in de eerste optie die ik heb aangegeven. PvdA GroenLinks zegt van nou, wij volgen onze landelijke lijn. Hè. We zijn geen voorstander van kernenergie. Maar als er provinciale ontwikkelingen zijn, gaan we daar niet voor liggen. Ja, dat is, expliciet heb ik het ook aangegeven, heel transparant, dat ze er ook zo in staan. Dus wat dat betreft is ook constructief. Dus ik sluit de tweede optie ook heel niet uit. Maar voor de hand ligt die optie ook niet en dat heeft vooral te maken met het aantal gedeputeerden. In de vorige coalitie waren er 4. Tijdens die periode is gebleken dat een 5e gedeputeerde in een nieuw college zeer welkom is vanwege de hoeveelheid aan werk. Maar meer dan 5 gedeputeerden wordt dan weer te veel. PvdA GroenLinks er dan bij komt, dan wordt dat 6 gedeputeerden. Dat vind ik zelf wat aan de zware kant voor een provincie Zeeland. En ik praat erover verder met politiek verslaggever Heiko Strietman. Ja, Heiko, begrijp ik het nou goed dat die coalitie met PvdA GroenLinks eigenlijk alleen niet kan vanwege het aantal gedeputeerden? Ja, en je hoorde het Rabelink net zeggen, het feit dat ze ideologisch en inhoudelijk van elkaar verschillen. Maar goed, de SGP verschilt ideologisch ook en daar hoor je niemand over. En daar komt dan nog eens bij dat ik vandaag een aantal PvdA GroenLinks-stemmers heb gesproken, ja, die op zijn zachtst gezegd not amused zijn. Vanwege het feit dat PvdA GroenLinks heeft gezegd, nou, we volgen onze landelijke lijn, hè, we zijn geen voorstander van kernenergie. Maar als er in Zeeland kerncentrales gebouwd moeten worden, dan gaan we daar niet voor liggen. Ja, in de hoop natuurlijk dat ze zouden kunnen aansluiten. Nou ja, dat lijkt niet waarschijnlijk. En dus hebben ze hun achterban nog wel wat uit te leggen. Ja, hoe reageert de PvdA GroenLinks zelf op dit advies? Ja, teleurgesteld. Ze hadden natuurlijk de hoop aan te kunnen sluiten. Maar zij zeggen dus, wij hebben juist aangegeven dat er geen ideologische en inhoudelijke verschillen zijn. Nou, de verkenner heeft gezegd van wel. Ja, dus daar zijn ze het niet met elkaar eens. Maar goed, PvdA GroenLinks wil verder niet meer reageren. Oké, dat is duidelijk. Maar kunnen ze daar bij die partij nu een deelnamende coalitie op hun buik schrijven? Nou ja, officieel niet. BBB heeft gezegd, hè, we willen open en transparant te werk gaan. En dus willen ze ook, zeggen ze, serieus kijken naar die variant met PvdA GroenLinks. Maar heel eerlijk, we weten dat ze die eerste variant, hè, overrechts, samen met SGP, CDA, VVD, het liefst willen. Maar ik moet zeggen, ze blijven politiek correct. Ik denk dat er 2 opties op tafel liggen. En ik vind ook dat we straks richting de formateur dit gewoon op deze wijze ook voor moeten leggen. Nou, er is misschien nu een klein beetje voorzetje gegeven om een bepaalde richting op te gaan. Nou, ik denk op dit moment dat we allebei de opties serieus moeten bekijken. Anita heeft zich ook bewezen als een goede bestuurder. En ik vind het nu te ver gaan om al helemaal richting de eerste of de tweede optie te gaan. We gaan het open en transparant met elkaar erover hebben. En we gaan naar beide opties serieus kijken.
Ja, uitsluiten doet hij inderdaad niet, maar staat er nu volgende week al een nieuw college klaar? Nee, dit weekend wil de BBB eerst met de eigen fractie in gesprek gaan over dit verslag. Ik heb me zelfs laten vertellen dat ze een heuse strandwandeling gaan maken. Dan begin volgende week willen ze met alle fractievoorzitters uit de Staten bijeenkomen. Dan ook over dit verslag van Verkenner Rabelink hebben. En daarna willen ze een formateur gaan aanstellen. Nou, dan gaat het natuurlijk over de poppetjes en de posities. Wie op welke post. Maar goed, het lijkt er toch echt wel van te komen dat het een college over rechts gaat worden. Maar hou een slag om de arm. Eiko, dankjewel. Huisartsenposten roepen Zeeuwen op om de artsen van de spoedpost vooraf toestemming te geven om mee te mogen kijken in medische dossiers. Vanaf volgende week kunnen de huisartsen en triagisten dat niet meer door nieuwe regelgeving. Wanneer patiënten dat niet doen, kost het bij binnenkomst veel tijd bij de behandeling van spoedpatiënten. Toestemming verlenen kan via de website Volg je Zorg of mondeling via de eigen huisarts. In het kanaal van Gent naar Terneuzen is gisteravond ter hoogte van Westdorpen een man verdronken. Het slachtoffer, een 40-jarige Slovaak, sloeg overboord en verdween daarna uit het zicht. Brandweerduikers hebben de man uit het water gehaald en overgedragen aan ambulancepersoneel die nog hebben geprobeerd om hem te redden, maar tevergeefs. De arbeidsinspectie doet nu onderzoek naar het ongeluk. De Oostappengroep moet de gemeente Terneuzen een dwangsom betalen van €200.000. De boete is opgelegd omdat het bedrijf illegaal arbeidsmigranten laat verblijven op vakantiepark Marina Beach in Hoek. Mocht de Oostappengroep hiermee doorgaan, kunnen ze een nog hogere boete verwachten. Terneuzen en ondernemer Peter Gillis liggen al langer met elkaar in de clinch over de huisvesting van arbeidsmigranten, wat ook al tot meerdere rechtszaken heeft geleid. Ook in andere gemeentes waar Gillis actief is, leidt de huisvesting van arbeidsmigranten tot problemen en dwangsommen. Millimeterwerk in Goes vanmorgen. De Heilige Maria Magdalena-kerk kreeg namelijk na bijna een jaar haar Maria-beeld weer terug. Ja, ik heb even gekeken of het beeld precies op dezelfde plaats werd gezet. En? Het staat goed nu. Ze hebben wel eventjes moeten schuiven, maar ze hebben het keurig teruggezet, het beeld. Het gietijzeren beeld werd in mei vorig jaar weggehaald voor een schilderbeurt. Maar het bleek dusdanig geroest dat dat eerst opgelost moest worden. De kerkgangers zijn opgelucht dat het beeld nu weer terug is. Ik ben blij dat het gelukt is voor de Pasen, omdat het voor de kerk toch een belangrijke week wordt. Was de kerk compleet zo zonder haar? Nee, vermissen ze er een beetje. En met de terugplaatsing van het beeld is de renovatie van de voorgevel van ruim €440.000 afgerond. En de kerk hoopt dat het beeld er nu weer 30 jaar tegenaan kan. Kinderen die niet kunnen slapen, bewoners die zich niet kunnen concentreren en rustig in de tuin zitten is er ook niet meer bij. Het immens populaire padel zorgt voor meer problemen dan je je kunt voorstellen. Padel, het is de snelst groeiende sport van de afgelopen jaren. Overal in het land zijn er banen aangelegd, maar ook overal in het land zijn er klachten van vooral omwonenden. Ook hier in Middelburg bij MLTC liggen 2 padelbanen. En er zijn plannen voor de aanleg van nog eens 2 extra banen. Maar als het aan de omwonenden van de club ligt, dan komen die 2 extra banen er niet. Tennis, dat is een zacht geplok, hè? En daar waren we ook aan gewend. Maar met de padel is dat heel anders. Dat is veel lawaaiiger. Kunt u nog wel rustig op uw balkonnetje zitten sinds de padelbanen? Dat is niet te doen. Nee, als het mooi weer is en je zet je deur open, dan begint het al natuurlijk. En als je echt op je balkon gaat zitten, dat is echt niet te doen. Je vlucht gewoon naar binnen. De mensen roepen daar ook bij, dus sinds de padel er is het niet meer zo rustig als dat we het hadden. En dat is wel een probleem. In Middelburg zijn ze niet de enigen die overlast hebben van padellers. Er is zelfs een landelijk meldpunt padeloverlast. En landelijk werden al meer dan 100 meldingen gedaan. En de Tennisbond heeft op de website een handboek staan waarin verenigingen worden geholpen met geluidsproblemen. Bij MLTC leven ze mee met de problemen van de buurtbewoners. Ja, dat vinden we uiteraard hartstikke vervelend. We hadden redelijk wat plannen om het tennispark verder te ontwikkelen, ook met extra padelbanen. We hebben vorig jaar een brief gekregen van de omwonenden. En dat is voor ons wel reden geweest om even pas op de plaats te maken en eerst te kijken hoe we die situatie op kunnen lossen. De club heeft een akoestisch onderzoek laten doen en geluidsarme padelrackets besteld. Daarnaast hopen ze ook dat de padellers zelf wat minder lawaai gaan maken. Ik denk dat je het in de spanning van de wedstrijd wel eens vergeet. Ja, maar dat heb je met tennis, dat heb je met voetbal. Ik denk als je bij een voetbalwedstrijd langs de kant staat, hoor je ook wel eens een schreeuw. Maar ja, dat hoort er ook een beetje bij. Maar ik denk als je gewoon goed isoleert, wat bossen eromheen houdt, dat in overleg met de bewoners, dat het moet lukken.
De buurtbewoners en de club wachten nu op de resultaten van het geluidsonderzoek voor er verdere stappen worden genomen. MLTC die wil eigenlijk nog graag nieuwe banen aanleggen. Wat vindt u daarvan? Ja, verschrikkelijk natuurlijk. Ik bedoel, dit is al veel. En als er nog nieuwe banen komen, ja, nee, dan wordt het niet meer leefbaar hier, denk ik. Kijk, voor ons is niet de bedoeling dat die pandel stopt. Dat is helemaal niet aan de orde. Maar het geluid, ja, dat is echt enorm. Kijk, wat kan, dat kan. Dus als blijkt dat we met bepaalde maatregelen 2 padelbanen kunnen exploiteren, en dat is het, ja, dan is dat het. Maar het heeft uiteraard onze voorkeur om gewoon verder te ontwikkelen. Donker, grauw en vooral nat was het vandaag. Was het geen regen, dan was het wel miser wat uit de lucht viel. Met de krachtige wind erbij leek het eerder herfst dan lente, maar wel weer bij maximaal 12 graden. En mocht je nou hopen dat het morgen beter wordt, vooral blijven hopen. Maar vooralsnog wordt het er niet veel beter op, want pas tegen de avond droogt het morgen wat op. Maar zondag blijft het wel droog, misschien zelfs met zon, en dat lijkt een paar dagen aan te houden. Ja, niet echt weer dus om naar het strand te gaan, behalve voor Angel, die tijdens een hardlooprondje over het strand bij Vlissingen een jonge bruinvis in de branding zag liggen vanmorgen. Het dier bleek al overleden te zijn en is nu naar Utrecht gebracht voor verder onderzoek. Als je zo ziet, dan zou die mogelijk levend in stand kunnen zijn. Maar die heeft heel veel bijtwonden, wat je kan zien. Dus dat is even een probleem. Bijtwonden van? Het kan mogelijk een rije zeehondaanval geweest zijn, dat hij dus gewoon aangevallen is doorreizen en dat hij dus gewoon is gaan infecteren. En dan krijgt hij infecties aan de binnenkant, maar die kan dan overlijden. Ja, en in Utrecht wordt nu verder onderzoek gedaan naar de doodsoorzaak. Meer over de bruinvis vind je bij ons online op omroepzeeland.nl of in onze app. Tot zover deze Zeeland Nu van vandaag. Nog een hele fijne avond, een goed weekend. Graag tot morgen.